Bij wenszorgcentrum Bruggelenkamp in de Westereen had ze een zwiere tijd achter de rug. Het coronavirus hield het hoes goed te pakken, maar het gaat nowhere de goede kant op. Op dit moment kunnen we vertellen dat we geen coronabesmettingen meer hebben in Bruggelenkamp. Zowel onder de bewoners als onder het personeel. Ik geen meer die test binnen of in afwachting van een test. Dus voor dit moment ziet het er heel goed uit. Troch de goede berichten maaien de bewoners eindelijk weer bezoekers ontvangen. Het was natuurlijk een hele drege tijd om in je vaste bezoeker in een week te hebben. Nu mij per bewoner alle dagen weer bezoek komen en dan wel een bubbel van 3 vaste bezoekers per bewoner. Dus dat is al een heel stuk verruiming wat dat betreft. En dat is voor de bewoners gewoon geweldig. De uitbraak had wel zijn uitwerking gewoon op Bruggelenkamp. Zowel op de bewoners als de meewerkers. Ja, als personeel zijn dan doe je het gewoon, je handel je. En dat is ook wat zij jet. Ik al is het zwier. Maar voor de bewoners is het natuurlijk dat is gewoon een heel verdrietige tijd geweest. We hadden er echt wel mooie dingen weer van maken. Prutte welzijn. Dus de bewoners gaan heel prut aandacht kregen. Ien op ien. Personeel. Dus personeel altijd genoeg inzet. Dus het weer net zo dat we zijn krapte. Tuurlijk had er weken bij geweest dat we prutte werken moesten. Omdat er personeelsleden uitvoeren. Het bloot een drege en onwisse tijd voor het wenszorgcentrum. Maar de meewerkers en de bewoners hadden de moed erin. De hele pret ben al gevaccineerd. Sommigen de eerste ronde, sommigen de tweede ronde. Dus dat jouwt het personeel ook een beetje ruimte. En de bewoners zat het nog steeds hopen we dat die mij de komende weken onbeurt binnen om te vaccineren. En dat jouwt natuurlijk dan een beetje meer ruimte. Maar het blijft spannend, want wie had vaker gewoon, dan denken we wie had haast. En dan komt er weer iets en dan haast we een uitbraak. En we kennen altijd net achterhalen waar het bij komt. Dus we horen wat dat betreft nog wel eens hard vast. Het is net dat we denken, hey, wie had net meer en het is nou clear. We zijn nog steeds heel scherp op alles.